Het verhaal van de Riedscommissie in Ljouwert is hetzelfde als die van de commissie van Provinciale Steden verleden weken. De meesten zijn enthousiast door het project. Mooi dwan in de race om culturele haardstad van Europa in 2018 te worden, kan een soort opsmieten. Maar wat houdt het nou krek in? Cultuur in de breedste zin van het woord. Dus ik hoe wij Friezen binnen of wanneer het we Friesk vielen, liekers maar de slachten. Maar ja, dan moet ik geld op het kleed komen. Als je ergens op investeren, dan moet er een plan lezen met een verhaal. En dan hoeft het net alleen maar economisch rendement te hebben, maar ook meer schippelijk. Ik bedoel, als we daar nou de sociale cohesie in de wijken of in de dorpen opbouwen kennen. Als we mensen in gong krijgen kennen, met een prutte plezier, als simmer 2000. Ja, wat is daar het economisch rendement van? Het meer schippelijk rendement is dat we veel nieuws binnenwandelen. Dus ik ben er wel enthousiast van te krijgen. Maar als je moet investeren, moet er een plan lezen. Geen investeert in een ondeugdelijk plan en daar zit mijn kritiek. Er zat denken orenpartijen er ik hoor. Ja, dat betekent of een nieuw plan maken. En eigenlijk moet je daar al mee beginnen. Maar wat wij eigenlijk veel belangrijker vinden is dat je gewoon naar geld gaat zoeken. Hebben we hier geld voor? Kunnen we hier geld voor besteden? Want de burgemeester zegt wel, er is niet heel veel geld nodig en het is niet het belangrijkste. Maar het is wel een essentiële voorwaarde om te kunnen beginnen. In maart neemt de Rier van Ljouwert een besluit. Takom wieken wordt er in de steden een besluit na hoe de provinciale bijdrage van €2,4 miljoen voor culturele haardstad 2018.